er staat een koelbox en daar doe ik dat spul in voor die meesten. Die hebben die vul. Ik werk altijd bij een gehandicaptenzorgorganisatie en daar heb ik ook op mij wat te jok in. Ik wil graag dat de meesten mijn behandeling wat de dwarpmingang tussen de meesten staan en daar zinvol werkdwang gaan. En ik merk dat dat bij de organisaties net altijd echt slagje wordt. Dat kwam moeizaam op gang. Ja, toen ontstond dit idee, een winkeltje, dat is krek wat. Zinvol werk. En een dwarp is echt een plak geweest waar een soort structuur is. Het is een veilige omjouwing en ik dacht, nou, dat is prachtig voor mensen mijn behandeling om daar de uitbesteding te doen. Helemaal slagen, Johnny? Ja, helemaal slagen. Fjellen molken, slaarboorden en dan elektrolyse. Ja, helemaal goed. klopt. Ja. Geslaagd. Ja. Kijk dat, Johnny, die gearworking, maar Goed. Romke, ja? Ja, best. Luistert die wel een beetje naar die? Jawel, ja. We luisteren allebei naar elkaar. Oh ja? Ja. Oh, dat is wel heel aardig. Ja. Maar je kent wel goed maar koffie. Ja, wis. Ja, gelukkig al. Ja. Hoe vaker is het normaal? 4 dagen in de week. Ja. Ja. Is het mooi? Zeker, ja. En wat is er dan zo mooi aan? De klanten helpen en een praatje met de klanten uitje. Hoi. Goedemorgen. Omroep Friesland is even mooi. Je bent wel blij met de man? Jawel, ja, zeker wel. Zeker wel, ja, zeker. Je wist wat het is. Ze brengen je spul, maar het is ook zo belangrijk dat sommige mensen, dat andere mensen die misschien iets minder mooi het werk en dergelijke te maken hebben, dat die op zo'n manier ik verdienstelijk werk van kunnen. Dat die uiteindelijk ik een zekere passie hebben voor het werk en dat die ik blied in de wereld staan. Nou weet ik net wat mijn spullen zijn. Nee, Botten. Johnny al. Bij jou door. Zeg niet het hallo? Je bent gewoon verrast door de service. Hartstikke mooi. Mooi dag man. Hoi. Het idee kwam en toen heb ik de leverancier gebeld die alle producten leverde. Ik zei, nou dit is mijn idee, zou je in daar een mooi werkje willen? En toen kwam zij mij van, nou er is een melkboer die houdt ermee op in een Hommerts, Henk Veenstra. En misschien zou ze dat ook niet meer kennen. Nou dan moest ik dan hier geduld hebben. Maar goed, dat joeg mij wel dat het om alles voor te bereiden. Ik moest mijn riebenwiers hellen, nou dat heb ik nooit bij uitgedacht, maar ik ben nou vrachtautochauffeur. Nou ja, daar heb ik het zo volle mooi. Maar goed, ik heb papiertje en ja, voor de rest alles starrieden en voorbereiden, ZZP'er worden en alles opzetten. En nou ben je wel paard. Viel je nou meer molkboer of ben je nou meer van de begeleiding? Ja, dat was voor mij een ziekdacht in het begin. Ja, je bent heel snel geneigd om in die handel te stappen, maar dat is helemaal net mijn ding. Dus dat moest ik leren. Ik ben geen melkboer en dat leer ik wel een beetje. Maar nee, ik ben begeleider en dat ben ik altijd geweest en dat ben ik nog steeds. Ik begeleid hun en ik wil hun. Zij ben de melkboer, Johnny is de melkboer en die andere twee ben ik de melkboer. En ik ondersteun hun daarbij. Dat is het idee. De melkboer. Oh, bro. Ja. Johnny die is hier man van huis. Johnny is heel vriendelijk en fatsoenlijk en hij, Ja, dit is superleuk. Ja, hè? Ja. Je hebt een praatje maatje en Ja, daar ben je wel van, hè? De jawel, praatjes. ja. Hij is, Ja. Ja, dan hou ik contact met de... Zo is. Ja. Nou, ontonsje. Ja, onthoofdje. Ja, fijne dag. Ja. Goeie. Nou, het mooiste vind ik, dat zijn die momenten dat een Johnny, maar ik die horen jongens en famkes de tas aan de klant jouwen en de klant onscheren en de klant shut hun on en dat ze tegelijk danken wel zitten. Dat vind ik het mooiste moment. Ja, jij hebt het verdiend.